Van de Moon waard het groepje van 4 vluchtelingen wekker in het parkeerhokje voor het WTC. In de opvang sliepen ze uit protest net meer. Een needjob om omtinken te krijgen voor haar een onzekere situatie. We want somebody answer for my situation here. For what we do now. We won't answer for the mayor or from someone from the government. Het protest begint juist te doen. Zo'n 30 vluchtelingen gaan op een pad, de stad in. Met borden rennen ze naar het station en het stadhuis. Haar grootste probleem is de onwisse situatie dat ze in zitten. We have to do something. Somebody has to tell us what's going on. Maar ook de omstandigheden in de needopvang binnen reden tot protest. It's not comfortable, no privacy. The food is very, very bad. Het COA verwijst naar het regeer dat opdracht houdt voor een sobere opvang. Er kunnen ze op korte termijn geen duidelijkheid bieden over de toekomst van de vluchtelingen. Medewerkers van de IND zullen bij de needopvang komen om uitleg te gaan over de vertraging bij de procedure. Dit wordt het langer door de grote tasstream van vluchtelingen. Voor Christian en zijn meestanders geen geruststelling. Ze sliepen weer op de stoepen van het WTC. In de hoop dat haar een probleem jet worden. The Dutch people is very friendly with us and everybody smile. I think the Dutch people will help us. Yeah, and we will stay here forever if I don't have an answer. You're gonna sleep outside? Yeah, I will sleep outside every day.